De jongens van Scouting Sint-Gerlach zien nog wij. Ja, tuurlijk. We hebben een vriend, We komen ze vertegenwoordigen. Ja, dit is geweldig. Voor de Scouting, geen mittrekken. We zien ons, de ganse stad zien we ons met z'n allen. Maar we zien elkaar altijd kwijt. Je kunt ze toch altijd wat terugvinden weer. Ja, we vinden elkaar terug, maar we weten niet wie niet. Waarschijnlijk als we weer moeten gaan wandelen, maar ja, dan komen we weer. Dames en heren, wel. Ja, tuurlijk. Geef op. Heb je al gek gebakken met de skok? Alleen? Heb je al gek gebakken naar skok? Nog niet, maar ik ben ze wel al klaar aan het maken. Langzaam. Wat is zijn klaar aan het maken? Ik begin met mijn vis. Want de eerste god leven hebben we gehad. De kreet die zit hij altijd bij. En mijn vertrouwde kip. Die gaat er vanavond aan. Het puutje hebben we al heel veel gebroken, ze kunnen niet meer wegrennen. Dus ja, die gaan ze klaarmaken. Een echte plofkip? Een echte plofkip, ja, tuurlijk. Ze wordt steeds voller.